Ja, dagwaarde, ik denk als we dan een verzekering moeten vragen, dat we er nog 800 euro voor krijgen. De auto's die meedoen die mogen maximaal 1000 euro kosten, moeten minstens 20 jaar oud zijn en zo gek mogelijk aan de start verschijnen. Als er te veel nieuwe auto's aan mee gaan doen, dan is er ook niet meer mogelijkheid. Het gaat zich ook een beetje om het sleutelen en om de spanning dat je toch weer thuis komt met de oude auto. Ja, er zit natuurlijk alles in, hè. Ja, de toeter doet het. Airco en dat soort dingen. Wat zit er allemaal in de auto? Oh, airco niet? Ja, ventilators. Hier. Daar moeten we het mee doen. Dat is net als vroeger. Je gaat helemaal vanuit Duitsland, Oostenrijk, Kroatië naar Bosnië, Servië en bovenover weer helemaal terug naar Slowakije. En dan ben je 5 dagen onderweg. En eigenlijk is het veel te kort. Dus net, dan krijg je kater, net als de carnaval of de vastelovend voorbij is. Als dat dan voorbij is, als woensdag, zo voel je je de volgende dag. Dan denk je, wat moet ik nu met mijn leven?